Goedemiddag. Provinciale Steden binnen zat het nou het akkoord met 8 ton voor het project Culturele Haardstad 2018. En dat is minder als wij deputaire Janne Wietske de Vries om vregen hier. Die zei eerder nog dat ze het volledige bedrag van 4,2 miljoen woer, omdat oors de handren op het project zet waren. En dat zou de eind van de Culturele Haardstad budgetten, zei de deputaire. Toch kunnen ze nou met de 8 ton uit de voeten. Dit is helder en ik denk dat we hier het signaal maar naar jou. Wij hadden vertrouwen in dat er een heel goed projectplan komt. En die 8 ton, dat is het begin. En dat vind ik een soort geld en daar kunnen wij mooi te voeten. En dan komt het orenbedrag in maart en dan kunnen wij een heel goed programma verdelen. Aan het eind van de dag wordt er het compromisvoorstel van de collegepartijen PvdA, CDA en FNP stemt. 2 bussen vol leerlingen van OSG 7 Wolden op het Heerenveen die binnen van de morgenbetiert naar Amsterdam gingen. Er werd een grote landelijke demonstratie gehouden in de 1040 uren warm. De leerlingen organiseren de reis naar Amsterdam hielden door zelfs. De squallen stiert het staken al linnig ta, op de leerlingen schriftelijk toestemming had van haar ouders. Ik heb staken in de 1040 uren, want die was weer opnieuw invoeren, terwijl we in 2000 al duidelijk hebben maken dat we dat dus net willen. Want we squallen met bezuinigen terwijl we 40 uur extra les moeten aan. En dat kan nooit uit. Dat zorgt voor ophokuren. En dat zijn dus uren dat we huiswerk met een meidje en dat er een voor een conciërge of onderwijsassistent voor de klas komt. En dat ik gewoon zei van ga maar huiswerk maken. De politie en de gemeente Skilge houden scherp in de gaten waar het hout meeneemt dat vannacht onspeeld is op het strand. Burgemeester Visser is de strandvonder en officieel maar ter onspeeld wordt inleveren worden. Het is vannacht een drokte van belang op het strand van Skilge. De 44 containers met hout die op het eiland op boord sloegen van het vrachtschip Danisha Haf speelden vannacht voor een patoon. Maar skienwerpers speurden meer dan 100 jutters naar de buurt. Die mat het gwot liekwols weer inleveren bij de strandvonder. Dat is burgemeester Visser. Maar er is nog net een soort binnenkaam. Burgemeester Visser liet het eerst gewurren en beziek het contact te krijgen met de eigenaar van het hout. De tweede grote lading hout kwam eind van de middag binnen. De provincie wil de komende jaren 124 bregen, viaducten en sluizen opknappen of vervangen. Provinciale steden binnen het akkoord gaan met de 130 miljoen euro die voor het project nodig is. Een soort bregen, sluizen en viaducten binnen aan het eind van de levensduur en ta on groot onderhoud. Het viaduct bij Weensum, de Panhuisbregen in Tjerkwerd en de bregen in Parregeer worden als eerste oppakt. In Leeuwarden had de politie van de morgen in een gebouw aan de Oud-Deelstraat een inval dienen in een hennepkwekerij. Er staan goed 1000 henneplanten. Die binnen met de kweekapparatuur voorthellen om te vernietigen. De technische recherche had onderzoek dienen. Nederland had weer een astronaut in de ruimte. De lancering van André Kuipers werd van de middag op een voet volgen in het planetarium van Frencher. Conservator Adrie Warmenhoven had ook in het planetarium van Artis werken. En daar kwamen Dougaurus André Kuipers Chim. En daarom zit Warmenhoven van de middag toch wel wat gespannen voor de computer om de lancering in Kazachstan live te volgen. Kijk, daar gaat de grootste toren gaat weg. De klammen zitten nog op. Je ziet hier onder in beeld nog een van die klammen de raket op zijn plaats houden. Die keert hem op? Ja, die, op het moment dat de motoren vol aangaan, duwt die als het ware weg. Spannend moment. Het is net als met een vliegtuig. Het vertrek en de landing is altijd het spannendst. Dit gaat goed in ieder geval. Het blijft een geweldig mooi gezicht. Het is topdrukte voor bezorgers van post en pakketten in de provincie. Met de feestdagen voor de door worden er weer heel wat kaartjes en kriespakketten verstuurd. En dat verneemt ook pakketbezorger Holpen van de Veen van FRL Post. 3 keer deze, maar de China-auto hield nog volladen om ervoor te zorgen dat alles goed te plak komt. We gaan aardig druk. Ja, een hoop feestpakketten hebben en kerstpakketten hebben erbij. En nou ja, een blomke wordt hier in dozen. En dan hebben we het nodige gewone hebben we dus nog in. We horen altijd al pakketten hebben. Bij FRL Post in Leeuwarden is dit hier een stuk drukker als Vrienier. Er is nu al 15% meer om post en pakketjes verstuurd. Goed 300 bezorgers willen inzetten om alles goed en op tijd te plak te krijgen. En dan nog het waar. Vanavond is er kans op wat regen. De temperatuur die zakt naar 1 graad of 3 of en de zuidwestenwind die neemt ta ontkrachtig. Morgen wordt de meest bewolkte dag met een temperatuur van zo'n 9 graden. En dan zag je het Frieske Nijs in het kwad. Meer Nijs op uw website en om 6 uur in een Nijwoord. Graag tot dan.